het onderzoek van het fietsen. Ik werk bij Urban Cycling Instituut. En wij hebben een opdracht van de Caribische afdeling van het ministerie VWS. Om op Bonaire te kijken of we zoals vroeger weer meer kunnen fietsen. Nou sta je informatie aan mij natuurlijk. Ja. En er is een website urbancyclinginstitute.org. En ik kan ook mijn WhatsApp-nummer achterlaten. We doen een onderzoek en een van de onderdelen is we vragen aan inwoners om een vragenlijst in te vullen. Die vragenlijst gaat erover: gebruikt u de fiets en als u zou willen fietsen, durven fietsen. Want we weten dat de omstandigheden nog niet ideaal zijn. Maar wat heeft u nodig om op dit eiland te willen gaan fietsen? Het is voor 18 plus. En wij willen weten van de Nederlandstalige bevolking hier, de Engelstalige, maar vooral ook de Spaanstalige en de Papiamentstalige bevolking. Hoe denkt u erover? Ziet u toekomst in fietsen op dit eiland? Ik ben al 30 jaar fietsdocent en dit jaar heb ik aan 1 Papiamentsdame fietsles gegeven. En zij doet dingen voor Energia TV, dus jullie kennen haar. En mijn bedoeling is ook om te kijken als er mensen ook het fietsen willen leren, het veilig fietsen op veilige plekken, daar kan ik ook van betekenis zijn. Ik heb geen resultaat hoeveel mensen niet kunnen fietsen. We weten wel dat veel mensen niet willen fietsen. Want de auto is het meest gebruikte vervoersmiddel. En Bonaire is mooi. Bonaire is mooi in de auto, maar het is nog mooier op de fiets. Het is belangrijk dat met het onderzoek, er zijn meerdere onderzoeken geweest, maar we willen graag dat de politiek ook luistert naar de mensen die het graag willen. Ook de mensen, lokale mensen. En dan echt iets gaan doen aan de wegen, aan de omstandigheden, aan de verlichting. Zodat we ook gewoon gezond, veilig op de weg kunnen gaan met de fiets.